Iets verderop in de rabatbossen leeft een soort uit de verre prehistorie. Een diertje dat op miraculeuze wijze precies in dit gebied heeft weten te overleven. Het oranje-blauw zwemmend geraamte. Een klein oerkreeftje. Oerbeestjes denk ik diep in de wildernis. Nee, dat valt mee hier. Zit hij gewoon langs het pad? Ja, dat hopen we, dat ze hier zitten natuurlijk. Er zijn maar weinig plekken waar we ze vinden. Het idee is dat hier de rabatten de afgelopen zomer drooggevallen zijn. En droogval is eigenlijk belangrijk voor die oerkreeften. Zonder droogval in de zomer zullen ze in de winter ook niet tevoorschijn komen. Ze leven eigenlijk maar zeer kort als adult, als volwassen. En ze kunnen heel lang als eitje overleven. Er wordt al gezegd van 10 tot 100 jaar. En daarbij is het belangrijk dat er droogval plaatsvindt. Dus die eitjes die moeten een keer drooggevallen zijn voordat ze weer geactiveerd worden. En gaan we ze vinden, denk je? Ja, dat gaan we meemaken, maar volgens mij zie ik er al één. Zie je er al één? Het lijkt erop dat dat er één is. Of niet? Ja. Ja? Heb jij een? Hebben we geluk. Oh, kijk. Jeetje, Je ziet ze dus eigenlijk al zwemmen. Kijk eens. Onze eerste vangst. Het is denk ik een vrouwtje. Ja, dat is een vrouwtje. Ja. Je ziet ook zo'n 3,5 centimeter groot. Ze zijn goed zichtbaar. Ja, eigenlijk maar 8 populaties in Nederland. Dus ook nog eens behoorlijk zeldzaam. Ja, Wauw. dat is wel duidelijk een vrouwtje. Aan de pootjes hebben ze de kieuwen, zijn de kieuwen aanwezig. Wat we zien bewegen, dat zijn zijn pootjes en de kieuwen En de tegelijk. kieuwen tegelijk, ja. Ja. Ze zwemmen altijd met de kieuwen omhoog. Die sloten bevatten natuurlijk niet zoveel zuurstof, dat water. Dus door continu te bewegen krijgen ze zuurstof binnen, maar ook hun voedsel. Dus het bewegen van de kieuwen zorgt ervoor dat er eigenlijk voedsel naar hun mond eigenlijk gaat. Prachtig zijn ze. Het is natuurlijk het oranje-blauw zwemmend geraamte, maar dat is nogal een tongval, laat maar zeggen. Dus het is de Eubranghypus grubi. En wij noemen hem dan altijd de groebie. Dat is dan makkelijk. Want Waar hebben we het over? Groebie? De groebies. Maar goed, we gaan voor een mannetje. Ja. Maria? Jij moet vinden maar. Jawel. Het is eigenlijk gewoon puur regenwater. En regenwater bevat weinig kalk. Maar juist doordat die rabatten gegraven zijn op die kalkbodem, komt dat eerste regenwater meteen in contact met dat leem. Waardoor er kalk in komt. En dat kalk is weer belangrijk voor kreeften, ja, voor alle kreeftachtigen, maar zeker ook voor die groebie die zijn skelet maakt van kalk. We hebben nog een mannetje kunnen vinden. Dat is wel mooi om even dat verschil te zien. Echt wel totaal anders. Nou, kijk maar. Oh, het is een hele grote kop. Ja, het is een vangmasker. Eigenlijk is zijn kop die is gewoon veel groter en langer. Een hoofdtooi lijkt het bijna wel, maar dan een baard. Ja. Ja, misschien heeft het met de voorplanting te maken, alhoewel ik dat zelf nooit gezien heb. Dat oranje is allemaal hemoglobine, dus ze zijn heel efficiënt in het opnemen van zuurstof. En de combinatie van de oranje kleur, veel hemoglobine, het omhoog zwemmen met de poten, waar de kieuwen aan hangen, en het feit dat die rabatten droogvallen, het zijn echt een aantal kenmerken van die soort die het mogelijk maakt om dit soort eigenlijk extreme biotopen, extreme leefomstandigheden aan te kunnen. Je moet voorstellen dat dit vroeger een groot oerbos was. Je had hier vroeger ook gewoon heel veel fluctuaties in waterstanden. In de winter heel veel, in de zomer daalt het. Constant op en neer. Ja. Diezelfde hydrologische omstandigheden zijn er eigenlijk na het graven van de rabatten nog steeds. Al die rabatten zijn met de hand gegraven, dus dat is allemaal redelijk subtiel gegaan. Dus die soort heeft hier heel makkelijk van het oerbos over kunnen springen naar het rabattenbos. Het super bijzondere van deze soort, je hebt natuurlijk vooral planten waar de zaden van jarenlang kunnen overleven zonder te kiemen. Maar in het dierenrijk vind je dat bij geen enkele soort, behalve bij deze soort, dat de eitjes gewoon 10 tot 20 jaar, 30, 40, 50, misschien wel veel langer, kunnen overleven zonder uitkomen. En dat maakt deze soort ook wel heel bijzonder. Het lijkt al bijna de eitjes te kunnen zien, dat kun je helemaal zeker. Maar... Ja. Heb je dat gezien? Achteraan de kieuwtjes. Ja, daar zitten eitjes in. Er zitten van hele kleine bolletjes zitten daarin. Ja, dat is echt gaaf. Ja, dat is natuurlijk leuk. Je kijkt er gewoon dwars doorheen, hè? Dus je ziet eigenlijk alles zitten.
Goed, wanneer die nieuwe generatie komt, dat is maar de vraag. Wanneer? Ja, wanneer deze eitjes weer uitkomen, dat is zeer de vraag. Ja.